Sven Kramer. Ja, daar best je dan toch op snijden, want dat was een mededeling. Ja, ik heb een mededeling dat het einde van het seizoen voor mij is. En dat ik net meer in actie kom. En dat ik aanstaande tongetje geopereerd werd aan mijn neus en bijholtes. Ja. Dat is een opmerkelijke switch, want ja, voor hetzelfde is je nog een 10 kilometer rijden. Ja. En nu is het seizoen helemaal over. Ja, nou goed, als ik net just net disqualificeerd werd, hier ik inderdaad nog een 100 en een 10 kilometer in. En dan hier ik het dit berucht naar de wedstrijd in. Ja, goed, ik kom net in actie, dus ja, is het alleen nog het berucht. Dan roept dat de vraag op van, kan dat ik na het WK? Ja, dat hij het zeker kent, maar het is dusdanig ernstig dat het eigenlijk zo snel mogelijk verholpen worden moet. En als ik er te lang maar wacht, dan wordt het zeker net beter op. Maar het oog op volgt hier natuurlijk weer, wil je toch zo snel mogelijk weer fit te simmeren. Maar van waar is nou het advies gekregen om het toch maar zo gauw mogelijk te doen? Nou, van de doktoren en de medische begeleiding. En goed, richting de Olympische Spelen is natuurlijk een optie. Dan de nijwegen van een operatie en een narcose binnen 40 grut. En dat weegt dan net in elkaar op. Maar goed, de Olympische Spelen of een WK round, die moet je dan toch afwegen. En mij de ernst van de klachten moet het gewoon aankomende tongetje gebeuren. Soort succes. Dankjewel.